Dag liefje. Nou, het is nu woensdag. Nog 2 dagjes. Dan komen we weer naar huis. Dan kun je heerlijk naar je toe. Heerlijk bij je zijn. Ik verlang helemaal naar je. Ik hou hartstikke veel van je. Dat weet je. En het zijn de laatste dagjes hier. En ik mis je heel erg. De laatste loodjes wegen heel zwaar. Maar straks zijn we weer heerlijk samen. Vrijdagavond kom ik lekker naar huis. Misschien zaterdag. En dan zijn we heerlijk samen, liefje. Ik sta hier trouwens. Dan zijn we weer heerlijk samen, schat. En dan gaan we heerlijk genieten van elkaar, met elkaar. Van alles. Ik weet niet wat Laurens nou aan het filmen is, maar je hoort mijn stem wel. Als jij dit leest, of als je dit ziet, dan ben je net terug uit de nacht. Je hebt je eerste nacht gehad. Ik hoop dat het allemaal meeviel voor je. En dat je een lekkere nacht hebt gehad. En dat je gisteravond lekker hebt gegeten met mama. En dat je... Wat ben je onder? En dan is het alweer donderdag als je dit ziet. Dan is het nog maar een dagje, schat. En dan kom ik naar huis. Ik hou heel veel van jou. Slijm.